Hallo vrienden en welkom bij Ik ben dol op je. We gaan vandaag een energiereading voor je doen en we gaan eens even kijken wat energie is. We beginnen dit keer met het gulden starreldek. Om te zien wat de energie is die om ons heen hangt. En we hebben geloof. We hebben jij bent nummer 1. We hebben het kompas. We hebben plezier maken. We hebben de cyclus. En we hebben de paringsdans. De eerste kaart die we hebben is geloof. Je ziet hier een kruis afgebeeld. Het geloven. Kaart nummer 36 is een 9. Succes. Kleine kaart voor geloof universum. En dat doen we even met de nalatenschap van het tarot van de Goden. Voor geloof. En we hebben vasthouden. Dus we moeten geloof vasthouden. Je ziet hier een man die heeft een hele hoop geld en die houdt die heel stevig vast. Dus het geloof is heel belangrijk dat je dat geloof vasthoudt. En je hebt dus, jij bent nummer 1. Je gaat heel erg snel. Hè? Je ziet hier een vrouw die zit op een paard en ze springt over de regenboog heen. Hele mooie energie. Hè? Dus is je afgebeeld met een brief, met een tas. Die ene staaf houdt ze in de hand. Dus je bent één met jezelf, één met de universe. Je brengt een boodschap de wereld in. Je wil iets heel erg graag en je beseft dat jij nummer 1 bent. En het is weer een 9. Een hele succesvolle energie. Dus iets wat je doet in je leven is heel succesvol. En je houdt dat geloof in jezelf hou je vast. Kan ik vast voor het vasthouden universum. En je hebt de koning van de staven en de kracht. Dit zijn twee hele krachtige kaarten. De koning van de staven is een hele krachtige energie. Dit is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil. Nee, je ziet hem hier ook, hij is aan het manifesteren. En je staat dus in de kracht. Een hele krachtige energie. Dus iets wat je heel graag wil en je houdt dat vast. En je springt over alles heen. En je hebt hier onder de loep nemen. Dus eigenlijk alles wat op je pad komt, neem je onder de loep. Dat bekijk je heel erg goed. Je ziet die loep en die haalt die kleine details naar boven. We slaan de kaart voor de loop universum. Dat is een kaart 44. Dat is een 8. En je hebt de keizerin. Hele mooie energie. In alle sterrenbeelden. En je hebt de 7 van munt, de oostkaart. En je bent dus bezig de oost binnen te halen. En de keizerin, dat is al die vernieuwing wat er in je leven komt. Of is. Hele mooie energie. Allemaal vernieuwing. Je staat dus in de kracht. En elke keer neem je alles onder de loep. Want je gaat een oost binnenhalen. Want je hebt die plezier maken. Het is heel belangrijk dat je plezier maakt in je leven. Dat je vol in die blijdschap staat. Je ziet die muizen en die zijn de hele voorraad aan het opeten. Je zijn lol aan het maken, plezier maken. Slaan ik af voor de lol maken universum. Dus de kaart nummer 23.
En het mooie daarnaast is, die gaat daarnaast, is K32. Deze nummers, de 23 en de 32. Als je bij een zo'n nummers kijkt, dan is het waarschijnlijk een extra boodschap die daarin zit. Ik ga voor de oostbinnenhaling, de vernieuwing en plezier maken nu verder. En je hebt het laatste oordeel en de keizer. Wauw, wat een topenergie. En de keizer is iemand die alles kan, die alles als beschikking heeft om iets heel moois te maken. En je hebt het laatste oordeel, de opstandingskaart. En het is tijd om plezier te maken, om lol te maken met de mensen om je heen. Hele mooie energie, je staat in de kracht. Je bent alles anders aan het doen. Want je hebt hier de maancyclus, je bent aan het veranderen. Het gaat voor de maancyclus universum. Voor die veranderingen die je aan het doorvoeren bent in je leven. En je hebt de schuldknaap van de munten en rechtvaardigheid. Wauw. Het is rechtvaardig dat je je leven aan het omgooien bent. Dat je dingen aan het veranderen bent in jezelf. Je gaat steeds meer dingen inzien. Wat je eerst niet belangrijk vindt en nou in één keer zie je heel duidelijk van mee. Maar dit is wat ik graag wil. Dit brengt mij blijdschap. Je ziet hier de schuldknaap van de munten. En ze heeft die ene pentakel in de hand. Iets willen en dat daar heel veel aandacht en heel veel liefde aan steken. En als je dat doet met de maancyclus, dan verandert je hele leven. Want het is rechtvaardig dat je dit doet. Ook hierin zie je een wereldbol. De yin-yang tekens, alles is in balans. Maar er komt steeds meer balans in je leven. Want je hebt hier de paringsdans. Ook zo'n ontzettend mooie kaart. Kaart nummer 17 is weer een 8. En je ziet die 2 ooievaars die staan op het nest de paringsdans te doen. In de ochtendglorie. Een nieuwe dag in je leven. Kleine kaart voor die nieuwe dag universum. En je hebt de wereld. Wauw, wat een mooie energie. Zo, wat een prachtige energie hier zo. Je hebt de wereld. Dat wil zeggen, een hele cyclus is klaar. Je ziet hier een persoon die staat op de zandloper. Die zandloper is helemaal doorgelopen. En je bent al die sterrenbeelden doorgegaan. Een hele mooie verandering in je leven. Want je staat hier de paringsdans te doen bij de ochtendglorie. Want je hebt hier de 8 van bekers. Je bent een nieuwe richting opgegaan in je leven. En je ziet hier een man die gaat tot zijn middel door het water heen. Een nieuwe richting op. Je hebt dus allerlei dingen losgelaten. En je hebt hier die ace van staaf. Een hele vurige nieuwe weg die je nu bewandelt in je leven. Een hele vurige warme weg. En je hebt hier de 9 van staaf. En dit is zo'n mooie kaart. Dat wil zeggen, je bent gaan staan. Je ziet hier een man die staat hier bij de ochtendglorie. En hij is die muur over. Dit wil zeggen, je bent gaan staan voor jezelf. Je hebt een nieuwe richting gekozen in je leven. Alles is aan het vernieuwen. Want je hebt daar heel veel energie in gestoken. Want je hebt die oost die je binnen ging halen. Je bent gaan staan voor jezelf. Je staat in de kracht van de keizer. Je hebt dat nieuwe begin vastgepakt met 2 handen. Want het is rechtvaardig dat je dit nu doet in je leven. Want je houdt dat geloof in jezelf hou je vast. Hele sterke energie. Dus je manifesteert die pure kracht voor jezelf. Kleine kaart voor het vasthouden in universum. En dat geloof houden in jezelf. En dat doen we even met gewone tarotdek. En je hebt nog een keer de keizer in. Zie je? Dat is al die vernieuwing die in je leven komt. Alles is aan het omdraaien. Je hele leven wordt nieuw. De keizerin, de lentekaart. Een vernieuwende energie. Omdat je dat geloof in jezelf vasthoudt. Want je springt over alles heen. Je kunt alles manifesteren wat je wilt. Want je staat in de kracht van het universe. In de volle liefde. Je handelt vanuit de liefde.
Want je hebt hier 2 zessen. De 6 van zwaarden en de 6 van bekers. En de 6 van zwaarden is een nieuwe richting opgaan in je leven. Je ziet hier 3 mensen in een bootje. Dat ben jij, in jezelf en de universe. En jullie zitten voorin en de universe zit hier aan het roer. Die brengt je ergens opnieuw naartoe. Een nieuwe weg die je bewandelt in je leven. En je hebt hier de soulmate card. Het kan zijn dat de universe je naar een nieuwe soulmate brengt. En dat gaat heel erg snel, want je staat met kracht. In die pure liefde. Dus de universe brengt je ergens naartoe. Iets wat voor jou perfect is. Want je hebt hier de oost binnenhalen, de keizerin en onder de loep nemen. Dus alles heel goed bekijken. En je hebt de 8 van zwaarden. En dat is zo'n mooie energie. Dit is vertrouwen hebben. Geloof hebben, vertrouwen houden. En je ziet hier een vrouw die is gebonden, ze is geblinddoekt en ze moet hier tussen die zwaarden doorlopen. Dat wil zeggen, je moet volledig vertrouwen hebben op de universe. De universe brengt je ergens naartoe. En je moet dat vasthouden. Dat geloof moet je vasthouden. Want dan zie je dat nieuwe leven. Het plezier. Het nieuwe gaan staan voor jezelf. En je hebt hier de 2 van zwaarden en de 3 van staven. Vol vertrouwen houden. Een blindelingse keuze maken. En dus dit is de blindelingse keuze. Je ziet hier een vrouw die zit achter 2 zwaarden, ze is geblinddoekt. En ze moet een keuze maken. Dus een hele duidelijke keuze maken in je leven voor die totale verandering. En dat vertrouwen houden. Want je staat voor je nieuwe toekomst. Je ziet deze man hier staan, hij staat voor zijn nieuwe toekomst. Hij staat op de uitkijk. Hij staat te wachten op die boot die binnenkomt. Die soulmate. Die nieuwe liefde in je leven. Waar je samen plezier mee gaat maken. Waar je een totale nieuwe verbinding mee aangaat. Want je hebt hier de maancyclus. Het vasthouden, rechtvaardigheid. Want we hebben hier de maan. Bij de maancyclus krijgen we de maan. De helderheid. Er komt helderheid in je leven. De universe brengt je die helderheid. Die laat je dingen inzien. Want je hebt hier de paniksdans. Een hele cyclus is klaar in je leven. Je hebt heel veel emoties losgelaten. Je bent op een nieuwe weg. Een hele vurige, warme weg. En je bent die muur over. Die tegenslag die je elke keer had. Je bent over die muur heen gegaan. Deze muur die kwam de laatste maanden continu naar voren dat je tegen de muur aanliep. En die muur is overwonnen. Want je krijgt helderheid van de universe. Want je hebt de koning van de munten. De koning van de staven en de kracht. Wauw, echt prachtige energie. De koning van de munt. Dat is een hele stabiele energie. Iemand die heel veel geïnvesteerd heeft. Ja, hij zit hier ook heel relaxed op zijn troon zo van mij overkomt niks. Maar je staat ook in de koning van de staven. Die hele vurige energie wat we hier ook al naar voren kwam. Ook met de kracht. En weer komt die samen met de kracht eruit. Het is een hele krachtige energie. Je staat in die volle kracht. Hele krachtige energie wat hier naar voren komt. Een hele stabiele, krachtige energie. Op dat nieuwe leven. Op dat nieuwe leven wat er nu in je leven komt. Of is. Ik ga nog een kaartje van het meisjesdeck-universum. Voor die volle kracht. En je hebt in alle helderheid. Zo'n mooie kaart. Je ziet hier een meisje en ze zit op een insect. En dat wil zeggen, je ziet alles van bovenaf. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie. Je hebt elke keer voorkennis in de situatie. Want je bent één met jezelf en één met de universe. Je hebt een hele mooie energie wat om je heen hangt. Dat je elke keer die voorkennis hebt.
Want je hebt hier de liefde aanbieding. Dat is zo'n mooie energie. Je ziet hier een meisje, die staat helemaal in het donker. En ze biedt de liefde aan. Pure kracht. Dus je biedt de pure liefde aan. En ze heeft taartjes gebakken. En ze biedt die taartjes aan. Dus je geeft je liefde aan een ander. En je hebt hier spelend door het leven gaan. Ze zit hier op een schommel. Je bent nu spelend door de wereld heen aan het gaan. In die pure kracht. Want je staat in die pure kracht. Want je houdt die energie vast. Die pure kracht. Want je hebt die 2 keer de koning van de staven met de kracht. Je staat in die pure kracht. En je hebt plezier maken. Het is nu tijd om plezier te maken in je leven. Om te genieten. Geniet van al die dingen om je heen. Geniet van het leven. En maak er iets moois van. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.